Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook dit keer weer vanuit zaal 7, waar ik een aantal gasten ontvang aan deze tafel. En de eerste gast is Hakan Yildirim. Spreek ik dat goed uit? Uitstekend, ja, zeker. En Hakan, jij bent van Tomorrow Energy. En Tomorrow Energy heeft plannen om bij de Smakt een zonnepark te realiseren. En jij kunt ons alles vertellen over deze plannen, maar ook over wat het gaat betekenen voor het milieu. En wat we allemaal moeten doen om onze mooie planeet te redden, te behouden. Juist. Mag een applaus voor Hakan, dames en heren. Ja, geen Venray-gezicht. Nee. Kun je jezelf even kort voorstellen? Wie ben je? Wat doe je? Zeker, dankjewel voor het uitnodigen. Mijn naam is Hakan Yildirim, oprichter en directeur van Tomorrow Energy. We zijn gevestigd in Eindhoven. Ja. En ik ben vanaf 2010 ben ik al bezig met het idee van, joh, waar gaan we heen met de wereld? Dus de duurzaamheid, dat komt het woord vaak voor. Maar welke invulling ga je gewoon concreet geven aan duurzaamheid? Op een gegeven moment heb ik besloten als ondernemer, ik ben een ondernemer, om daar iets mee te gaan doen. En dat heeft geresulteerd in de oprichting van Tomorrow Energy. We zijn inmiddels met 18 man, we zijn landelijk actief. Want jullie zijn dus nogmaals gevestigd in Eindhoven. Eindhoven, ja. En jullie bouwen zonneparken. Zonnekrachtinstallaties, ja. En op hoeveel plekken in Nederland heb je dat inmiddels gedaan? Wij hebben op dit moment eentje in Schiphol, bij Schiphol gedaan, samen met de partners van ons. Dus hebben we niet zelf, maar samen met partners. Om je idee te geven, we hebben iets van meer dan 1000 hectare al getekend met verschillende agrarische ondernemers. Ja. Die ook willen bijdragen aan de verduurzaming van Nederland. En het bouwen van zonne-installaties is vrij makkelijk, om zo te zeggen. Ja. Dit duurt tot 3 maanden, maar het proces om te kunnen gaan bouwen, dat is ik zou zeggen, een helskewijs. Dat is een langer traject. Dat is een lange traject, ja. Ja, want waarom hebben jullie voor Venray gekozen om een volgend park te gaan bouwen? Nou, in principe, Venray is geen onbekende locatie voor mij. Toen ik als jonge ondernemer bezig was, heb ik hier nog bij Gouden Leeuw, als ik me vergis. Ja, bij de Gouden Leeuw. Gouden Leeuw heb ik nog destijds een bedrijf nog geopend. Ja. Dus Venray is voor mij geen onbekende plek. Maar in principe is het niet zo dat wij een specifieke locatie aan het zoeken zijn. Wij zoeken elke mogelijkheid, landelijk. Ja. En zodoende zijn we ook eigenlijk in Venray gekomen. Ja. We zijn eerst gaan kijken, zijn er mogelijkheden? Waar zijn de locaties? Zijn er ondernemers die bereid zijn met ons samenwerken? Uiteindelijk die keuze gemaakt om hier serieus werk van te maken. Ja, want je zegt ook belangrijk voor het milieu. Hè? Ja. Dat is je drijfveer om dit te doen. Ja. Mensen hebben het dan over de energietransitie. Ja. Kun je nog eens even uitleggen, wat is energietransitie? En zo graag dat mijn kinderen het ook snappen. Ja, dat is een hele goede vraag. Dank je wel voor die vraagstelling. Energietransitie is heel kort uitgelegd het overgang van fossiele brandstoffen naar hernieuwbare energie. Probleem met ons huidige... En de fossiele brandstoffen, dan hebben we het over olie, benzine. Correct. Gas, dat valt ook wel onder. Maar nu komt dus die transitie en dat houdt in dat jullie... Nou kijk, het is algemeen bekend. Ik denk dat gewoon niemand ontkomt eraan. Iedereen lezen veel van, joh, zoals wij nu bezig zijn, kan gewoon echt helemaal verkeerd aflopen. Ja. En dat is gewoon een serieus signaal voor ons allemaal. Ja. Dus willen we echt iets aan leefbaarheid van ons allemaal, van onze kleinkinderen, van onze dieren, van onze planten iets gaan doen, dan kunnen wij niet die natuurlijke samenstelling van de atmosfeer daaraan gaan sleutelen door gewoon fossiele brandstof daarmee gaan verbranden. Nee, dus we moeten dat anders gaan doen, hè? We moeten anders gaan doen. En een van de manieren is dan zonnepanelen, hè? Zonne-energie. Ja. Wat zijn daar dan de grote voordelen van? Kijk, bij hernieuwbare energie wek je als het ware energie op zonder dat er gewoon verbranding bij vrijkomt. Dus, maar jij kampt ook tegen heel veel vooroordelen. Ja. Want wat zijn nou... Jij gaat zo'n zonnepark, wil jij gaan bouwen. Ja. Tegen welke vooroordelen loop jij aan? Nou ja, kijk, als we heel specifiek over Venray hebben, is het zo dat gewoon bewoners of mensen die in de omgeving van de zonnepark wonen, zich zorgen maken van wat betekent dat voor mijn woning, voor leefgenot, omgeving, et cetera. En dat is een terechte vraag. Ja. Want het plan is om dat in de buurt van Holte en Smakt te gaan bouwen. Ja, ja. Dus daar zijn de grootste... daar is de grootste weerstand, zeg ik dat goed? Ja. En welke opmerkingen krijg je dan terug? Waar hebben de mensen dan last van? Nou, toch wel, mensen willen gehoord worden. Ja. Dat is nummer 1.
En we begrijpen dat. Vandaar dat we vanavond inloopavond hebben georganiseerd om eens 1 op 1 dialoog om te aan te horen van, kunnen wij aan de zorg iets aan doen? Kunnen we die zorg wegnemen? Ja. En lukt dat dan ook? Ja, in een zeker geval wel. We kunnen natuurlijk niet alle zorg wegnemen. Want het is een installatie die uiteindelijk moet zorgen dat wij gewoon van fossiele brandstoffen af kunnen gaan. En hernieuwbare energie kunnen, zeg maar, gebruiken. En het is een installatie, het is een infrastructuur die we allemaal broodnodig hebben voor onze omgeving. En ik denk ook dat heel veel mensen, misschien iedereen dat wel begrijpt. Ja. Alleen ja, als dat dan bij jou om de hoek komt. Want hoe groot is het zonnepark dat hier in Venray moet gaan komen? Nou, ons plan is daar 19 hectare. Die zit, maar dat zijn bijna 40 voetbalvelden? Ja. Ja? Het ligt direct aan A73. Ja. Maar de opgave is groot. En ook dat snapt iedereen, alleen toch als het bij mij om de hoek komt, dan is dat lastig. Ja, dat is lastig. Ja. Dat is iets dat wij gewoon proberen mee te dealen. Soms lukt het ons beter dan een andere keer. Maar aan de andere kant, laten we wel wezen, het produceert geen geluid. Ja. Je kan hem landschappelijk zo inpassen dat je daar gewoon weinig zicht op hebt. Ja. En je kan gewoon een park zo inkleden dat je eigenlijk op een aantal problemen op kunt mee oplossen. Want, maar zijn er dan geen andere opties om zo'n zonnepark aan te leggen? Venray, logistieke hotspot, ontzettend grote hallen hebben wij hier in Venray. Ja. Kunnen we ze niet gewoon op het dak van die hallen leggen? Ja, dat is goed dat je die vraag stelt. Want wij als bedrijf willen graag met die ondernemers, dus als die ondernemers naar uw programma kijken, hopen dat ze met ons contact opnemen. Wij zijn zeker bereid om te kijken welke mogelijkheden er zijn ten aanzien van de mogelijkheden die een dak zou kunnen bieden. Want dat heeft zeker zijn voordeel ook voor de ondernemer. Want een dak kost in principe geld, want je moet het onderhouden. En door met ons samen te werken kan het zelfs zo zijn dat gewoon die dak niet geld kost, maar juist iets oplevert. Precies. En plus dat je duurzaam bezig bent. En plus het feit dat je misschien andere mensen minder belast met het plaatsen van zonnepanelen in de omgeving. Nou, kijk, het is illusie om te denken dat alleen met daken de totale energieopgave van Nederland daarmee kunt invullen. Dat is niet het geval. Nee. Om je idee te geven van de totale daken die beschikbaar zijn, is maar misschien hooguit 30% die in aanmerking komt. Ja. 30%, hou dat vast. Van die 30% kan het zo zijn dat die ondernemer helemaal niet wilt, niet kan of niet, welke goede reden dat ook. Dus als je zo bekijkt, zijn er gewoon, ontkom je eigenlijk niet aan dat je gewoon naast daken... Ja, er zal hoe dan ook op landbouwgrond gebouwd moeten worden. Dus dat is gewoon illusie, daar moeten we echt mee ophouden om te zeggen dat alleen maar met daken, dat is namelijk niet het geval. Ja. En wat doen jullie vooral om zeg maar, het beeld, en misschien wel het terecht, misschien ook het onterechte beeld dat er is bij mensen, om dat weg te nemen? Wat wil je ons daarin meegeven? Nou ja, kijk, een van de dingen waar wij doen is bewustwording. Ja. En een goed informatievoorziening. Waar het om gaat is, kunnen we de bevolking, ondernemers, meenemen in het verhaal. En het verhaal zoals het gewoon eigenlijk gezegd moet worden. Want het is gewoon illusie nogmaals om te denken dat je met alle daken de energieproblematiek van ons toekomst mee kan oplossen. Dat is namelijk niet het geval. Je hebt gewoon daar veel meer zeg maar, energiemix nodig. Ja. Dus alleen met zonnepanelen ga je het ook niet redden. Met windmolens ga je ook niet redden. Met waterstof ga je ook niet alleen maar... Je hebt die hele totale mix nodig. Goed. Ik wens jou heel veel succes. Dank je wel. En ik wens ook alle inwoners van Venray succes. En ik hoop dat we daar op de een of andere manier met z'n allen heel goed uit gaan komen. Dank je wel. Hey, dank je wel. Akka.